In de naam van Allah, de genadige, de barmhartige. Ashura is de dag waarop Allah Musa en zijn volk heeft gered en de farao en zijn leger heeft verdronken. De profeet sallallahu alayhi wasallam heeft gevast op die dag als teken van liefde en broederschap voor Musa en dankbaarheid aan Allah voor zijn hulp. De profeet sallallahu alayhi wasallam zei in een hadith: met het vasten op Ashura hoop ik dat Allah de zonden vergeeft van het voorgaande jaar. Het is ook aangeraden om de negende dag te vasten samen met Ashura, om zo de Joden en de christenen niet te imiteren. Wat sommige mensen van innovaties doen op deze dag wordt afgekeurd, zoals rouwbijeenkomsten, het hart huilen, zichzelf bestraffen enzovoort, omwille van de moord op Hussein, de zoon van Ali. Ons verdriet door zijn moord moet door geduld met rampspoeden, hoop op beloning en tevredenheid met de voorbeschikking van Allah zijn en niet door zulke daden. Ashura zorgt voor hoop en optimisme in de harten. Het versterkt ook het zelfvertrouwen door de nabije overwinning en ondersteuning en het feit dat Allah zijn rechtschapen en gelovige dienaren redt en de onrechtplegers vernietigt, zelfs al is het na een tijd, zoals hij Musa heeft gered en de farao heeft verdronken.